Het personeel van Omroep Friesland komt in actie om de zelfstandigheid te behouden. De medewerkers zijn het net eens met het plan van de directeuren van de regionale omroepen om op te gaan in een cluster. Dat lieten ze weten in een open brief voor alle inwoners van Friesland. De zelfstandigheid van de omroep is tegenwichtig. Want wij in 1988 hebben we net verneerd die oorskiering van de Rono, Mijgreens. Omdat wij graag het helmhout in eigen hand houden. Wij als Omroep Friesland willen uitmeidje kennen, hokkenprogramma's we uitsturen kunnen. Het personeel is op onszelf net geen geerwerking. Omroep Friesland wil best geerwerken. Ik mijn oren omroepen. We werken al geer met de NDC, mijn Ljouwte Kranten, mijn Fries Dijblad. Net verneerd had de provincie 2 ton stutsen in een project om te zien of we qua internet ik bij elkaar komen kennen. Bij elkaar een project opzetten kunnen. En dat is heel wichtig om de onafhankelijke parsen in Friesland rein te horen te kennen. Nou, ik kan me voorstellen dat een clusterdirecteur in Greensland zei van: ik hou alleen maar belang bij de omroepen. Dat er bezuinigen worden moet, begrijpen de omroepmedewerkers, maar het verlies van de zelfstandigheid van Omroep Friesland is onacceptabel. Want dat is mogelijk het begin van de eind. Wat net waarborgd is, op lange termijn, is van ja, als we nou bij Gleeks een scootje zielen en de PC op één dij vallen, dan moeten we daar alle mankracht daarvoor inzetten. Alle camera's, studiowijn die er binnen. Dan kan het wezen dat we net genoeg materiaal hebben. Wij als Omroep Friesland kunnen zeggen van, dat doen we wel. Dat hieren we extra in. Dan moeten we toestemming hebben van een clusterdirecteur die in Greens of in Drenthe zit. En die had op dat stuit misschien heel oren belangen. Directeur Jan Koster van Omroep Friesland deelt de zwaargen van het personeel. Hij roept de provinciale politiek op in actie te komen.